De staatssecretaris gejoert mijn klipper vol mijn natuurbeschermers, viskers en orenbelutsenen de Waadzee op om het natuurgebied zelfs te beschermen. De Waddenzee is natuurlijk een uniek gebied, een prachtig natuurgebied. Aaneengesloten het grootste in West-Europa. En we gaan met mensen die bijvoorbeeld vissen spreken over hoe we dat gebied ook in de toekomst duurzaam kunnen gebruiken. En dat peteer had dus wat opsmieten voor de viskers. Door de Fiskmigratierivier kan visk makkelijker van de Waadzee naar de IJsselmar komen. De Waadvereniging hoopt het op Stiepen van Dijksma voor het hele Waadgebied. We hebben heel veel verschillende ondernemers geïnterviewd in het Waddengebied. En met de vraag van, we hebben nu 4 jaar de werelderfgoedstatus als Waddengebied. En wat heeft dat jullie gebracht? En wat voor kansen zien jullie met die status? De status van Wraad Erfgoed jouwt aan hoe bijzonder het gebied is. Op de lijst zit de Waadzee tussen bij gelijks het Great Barrier Reef in Australië en de Chinese Moeren. Je zou het denken dat ze een bijzondere titel van meer toeristen zwargert, maar dat valt al. Als het natuurgebied van de Waddenzee, daar heeft men dus eigenlijk weinig, tot nog net volle kennis van genomen. Is het net aan jou als ondernemer om daar, om mensen wat meer zien te laten hoe bijzonder dit gebied eigenlijk is? Nou, natuurlijk zou het zo wezen, maar dat kennen wij als ondernemer net alleen daarvoor dragen om dat op voeten te zetten. En daar springt de Waadvereniging op in. Ze hebben belang bij meer bezoekers. Wij als Waddenvereniging denken dat hier gewoon het goud voor de deur ligt. En als je dit promoot, dan hebben we geen kolencentrales nodig, geen afvalcentrales om een werkgelegenheid te creëren. Als je promotie voor dit gebied groot kunt aanpakken, met z'n allen, dan kun je dus wereldwijd ook mensen hier naartoe trekken. En de status geven. Ik denk dat het een belangrijk signaal is. En we kunnen ook vandaag en ook in de komende tijd met elkaar bespreken hoe we daar iets aan kunnen doen. Want we hebben heel veel economische groei nodig. Dat kan ook. En bijvoorbeeld toerisme biedt kansen en daar moeten we samen aan werken.